Goedenavond, heeft u een tafel gereserveerd? Nee, ik heb geen tafel gereserveerd. Heeft u nog een vrije tafel? Ja, we hebben nog een vrije tafel. Voor hoeveel personen is de tafel? De tafel is voor 1 persoon. Heeft u misschien een tafel bij het raam? Ja, we hebben een tafel bij het raam. Wilt u bij het raam zitten? Ja, dat zou heel fijn zijn. Is de tafel rustig? Ja, deze tafel is vrij rustig. Zit u liever binnen of buiten? Ik zit liever binnen. Zijn er ook tafels buiten op het terras? Ja, buiten hebben we ook enkele tafels. Wilt u vandaag buiten zitten? Nee, vandaag blijf ik liever binnen. Is het restaurant vandaag erg vol? Nee, vandaag is het niet erg vol. Mag ik u de menukaart brengen? Ja, alstublieft, brengt u mij de menukaart. Heeft u ook een drankenkaart? Ja, ik breng u ook de drankenkaart. Wilt u eerst iets drinken? Ja, ik wil graag iets drinken. Heeft u plat water? Ja, we hebben plat water. Wilt u een glas of een fles water? Ik neem een glas water. Heeft u ook sap? Ja, we hebben verschillende sappen. Wilt u appelsap of sinaasappelsap? Ik neem liever sinaasappelsap. Wilt u nog iets drinken? Ja, ik wil nog een drankje bestellen. Heeft u water met bubbels? Ja, we hebben bruisend water. Wilt u plat water of bruisend? Ik neem bruisend water. Wilt u het water in een glas of in een fles? Wilt u het water in een glas of in een fles? Ik neem een fles water. Heeft u ook appelsap? Ja, we hebben verse appelsap. Wilt u een glas appelsap? Ja, een glas appelsap graag. Heeft u ook bier? Ja, we hebben meerdere soorten bier. Wilt u een klein of groot biertje? Ik neem een klein biertje. Heeft u ook wijn? Ja, we hebben rode en witte wijn. Drinkt u liever rood of wit? Ik neem een glas witte wijn. Welke wijn raadt u aan? Onze huiswijn is erg populair. Wilt u de huiswijn proeven? Ja, dat klinkt goed. Heeft u ook speciale drankjes? Ja, we hebben huisgemaakte limonade. Wilt u onze limonade proeven? Ja, een limonade graag. Is de limonade erg zoet? Nee, hij is fris en licht. Wilt u nog iets drinken? Nee, dat is alles voor nu. Wilt u nu iets te eten bestellen? Ja, ik wil nu iets eten bestellen. Welk gerecht beveelt u vandaag aan? Onze pasta is vandaag erg populair. Eet u graag pasta? Ja, ik eet heel graag pasta. Heeft u ook vegetarische gerechten? Ja, we hebben meerdere vegetarische gerechten. Wilt u liever vegetarisch eten? Ja, vandaag eet ik liever vegetarisch. Heeft u ook gerechten met vlees? Ja, we hebben kip en rundvlees. Eet u graag vlees? Ja, soms eet ik graag vlees. Heeft u ook vis op het menu? Ja, we hebben vandaag verse vis. Wilt u liever vis of vlees? Vandaag kies ik liever vis. Is er ook soep als voorgerecht? Ja, we hebben tomatensoep. Wilt u de soep bestellen? Ja, ik neem een tomatensoep. Heeft u ook salade? Ja, we hebben een gemengde salade. Wilt u liever soep of salade? Ik neem liever soep. Zijn de porties groot? Ja, onze porties zijn vrij groot. Heeft u veel honger? Ja, ik heb vandaag veel honger. Zijn er bijgerechten bij de gerechten? Ja, we hebben rijst, aardappels of groenten. Welk bijgerecht wilt u? Ik neem graag groenten. Hebben de gerechten ook brood erbij? Ja, we serveren vers brood. Heeft u allergieën voor iets? Nee, ik heb geen allergieën. Bevat het gerecht noten? Nee, dit gerecht bevat geen noten. Wilt u nog iets erbij bestellen? Nee, dat is alles voor nu. Wilt u nog een nagerecht? Ja, ik wil graag een nagerecht. Welke nagerechten heeft u vandaag? We hebben taart, ijs en chocolademousse. Wilt u liever taart of ijs?
Ik neem liever ijs. Welke ijssmaken heeft u? We hebben vanille, chocolade en aardbei. Wilt u 1 bol of 2 bollen? Ik neem 2 bollen. Heeft u ook koffie? Ja, we hebben verschillende koffiesoorten. Wilt u koffie na het nagerecht? Ja, ik neem een cappuccino. Heeft u ook thee? Ja, we hebben zwarte en groene thee. Wilt u misschien thee in plaats van koffie? Nee, ik blijf bij de cappuccino. Kunt u later de rekening brengen? Ja, ik breng zo de rekening. Wilt u samen of apart betalen? Ik betaal alleen. Kan ik met PIN betalen? Ja, u kunt met PIN betalen. Wilt u contant of met PIN betalen? Ik betaal met PIN. Is fooi gebruikelijk? Ja, veel gasten geven fooi. Wilt u fooi geven? Ja, ik geef een kleine fooi. Was alles in orde? Ja, hartelijk dank voor uw bezoek. Heeft het eten gesmaakt? Ja, het eten was erg lekker. Komt u weer? Ja, ik kom graag weer. Een fijne avond nog. Dank u. U ook een fijne avond. Was dit uw eerste bezoek in ons restaurant vandaag? Ja, vandaag ben ik hier voor het eerst. Werkt u al lang hier? Ja, ik werk hier al 3 jaar. Vindt u ons restaurant leuk? Ja, het restaurant bevalt me erg goed. Komen er veel gasten in de avond? Ja, 's avonds komen meestal veel gasten. Gaat u vaak naar restaurants? Nee, ik ga niet zo vaak uit eten. Heeft u hier een lievelingsgerecht? Ja, ik hou erg van onze pasta. Woont u in deze stad? Ja, ik woon heel dichtbij. Werkt u ook in deze buurt? Ja, het restaurant is dicht bij mijn woning. Bezoekt u graag nieuwe restaurants? Ja, ik probeer graag nieuwe restaurants. Heeft u vanavond nog veel werk? Ja, vanavond wordt het nog wat drukker. Gaat u na het eten nog wandelen? Ja, misschien ga ik nog even wandelen. Is de stad 's avonds mooi? Ja, 's avonds is de stad erg mooi. Komt u snel terug? Ja, ik kom zeker snel terug.